Jaap, ik zou zeggen, pak hem maar roer, want ik ben heel benieuwd wie is nice die zit naast. Ja, ik ga Roel Bergsma naast me zitten en die is van de EHBO. En hoe lang bist je al bij de EHBO, Roel? Nou, dat zal inmiddels, ik denk, een jaar is 15, 20 jaar. Ongeveer dat ik het een beetje door dat ik mijn diploma halen heb. Nou, in de loop die een EHBO die onderleren bij de SEGMA-team zitten, een snel inzetbare groep de medische assistentie. Die is 8 januari ook in een nieuw model, dus het noodhulpteam. Daar heb ik onder andere nog bij betrokken. En nou ja, daarnaast nog voor de EHBO-vereniging en voor de Rode Kruis in de hulpverlening. En jouw zit cursussen om mensen in het dorp? Nee, cursussen ook net. Hier kan bewust net, want dat is een hele grote taak die er eigenlijk dan bij doen moest. Maar ja, misschien dat ik dat ooit in de toekomst als douanelid of douanewol. Dat weet ik nog niet. Dat ben ik nog net uit. En wat zijn nou de meest voorkomende eerste hulp bij ongelukjes die zinkomst? Ja, op evenementen. En dat is eigenlijk vaak thuis een protte was voorbij komt. Dat bij vaak vooral ik met ben die vallen, de knibbel een beetje stroept, wat kneust op de hand, de vingers hier, mijn splinter in de hand, mensen die het ergens strookt, dat soort dingen. Kneuzingen en schaafwonden, dat zijn eigenlijk een beetje de meest voorkomende gevallen. Oh, kneuzingen en sprutsen, sorry. Ja, sorry. Hij had wel last van een hoorn. Nou. Als je nou top is, kan ik wat zien laten misschien? Natuurlijk, ja? zeker. Oh, ja. Nou, welke hoorn is het? Daarachter, joh, man. Daarachter, nou, jou eerst even. Ja? Ben je hoorn? Ik ben Roel. Ik ben wel. Mooi. Hoe was het gekregen? Ja, wie sprong? Ja, Hand die sprong maar even op. Dat. Ja, oh, dat is net zo toe. Nee. Nou. Eén ding wat is soms heel makkelijk bij de ik pak nou de drukverbond? Of net? Nee, nog net. Nee. Wat vaak voor mensen natuurlijk heel makkelijk is, dat is een gelpack. Die kun je in de vriezer lezen. Dat is heel belangrijk vaak met kneuzing, dat is de eerste koolst. Nooit kun je op een gewoon lezen. Altijd. Wat heel makkelijk is, dat had iedereen vast in een huis lezen. Een washandje. Deze dingen. Doe dat wel een paar uren van dat het inversen is. Standaard maar zou ik in de vriezer laten lezen. Dat is handig. Dat even een washandje ermee en net te dekken in. Die luist eerst, wat de pols is, luist eerst heel rustig om mijn pols heen. En dat leest. Dat is koud. En dat is de bedoeling, want de zwelling moet proberen te voorkomen. Hoe minder zwelling, hoe minder penis krijgt. Over het algemeen. Dit moet maximaal 20 minuten zetten blijven. Minimaal 10, maximaal 20 minuten. Want dat nog langer zit, dan kan dat het niet een keer te koud wordt. Als dit, nou pak een beetje, het had een kwartier kan zetten. Hellen ze het er heel voorzichtig aan. Heel voorzichtig. Dat doet het met heel voorzichtig. Ja, dat zie je. Dan lees ik even in hand heel voorzichtig even. Ik kan dat kijk even zelf buiten bij de. Ik viel het gewoon, hè, wist dat? Ja, dat echt, nee, maar dat echt zie je. Ja, dat snap ik wel, ja. En dan? Dan ga ik even nog een slag met het verbond zelf. Ah, handig dat we denk jij, hè? Neem microfoon, zeg maar. Ja? Ja, dan mag ik ze raad draaien. Ja. Ga sterren. Nee. Een kneuzing. Gebruiken we altijd een waterrol. Waarbij we eerst de hoorn. Maar de hoorn we proberen, ja. Als het mezelf even ondersteunen kist. Ja, ik zou hem even ondersteunen. Ja, Get er hingen. Om de pols nou eigenlijk steunt hij aan. Dus je moet zo rug mogelijk steen ze mee mogen bewegen, want dit is heel gevoelig. Nou, wat we doen is eerst maar water en onderlaag om lezen. Maar als je vaak even een dot zien, die trokken we even om het tommen. En dan wikkel je even de hele hoorn. Hoe vaak doe je dit, Roel? Ja, maar kijk, bij het voorkomt vaak met evenementen, dus daar komt het enkel dus voor. Hoe komt het dan, Roel? Vallen, ergens bij hem heen rennen, stompen. Ik kan eigenlijk overal wel mooi krijgen. Ik ben er lekker warm van. Nou, dat is wel fijn als een cold back ding. Dat wel, hè? Oh ja, ik zet hem ondersteunen. Ja. Dan houden we dat weg. Dat is wel belangrijk, hè? Nou, dan gaan we middels een drukverbond. Dit nemen we een drukverbond. Dan we de handen als het ware fixeren. Dat doen we door middel van enige druk hierop. Ja, vertel even wat er gebeurt, joh. Ja, hier inderdaad, het gaat om de pols, gaat inderdaad een drukverbond, gaat meerdere keren wordt er omheen draait. Hoeveel slagen maar erom, Roel?
Tot het raaltje op is. Dat het raaltje op is. En hoeveel zit er op zo'n raaltje, Roel? Dat hangt er al ongeveer 10 meter. Nee, het is ongeveer begint te draaien. En dan begint eigenlijk altijd vanuit de voorkomen, dus eigenlijk altijd naar het hart te draaien. Mensen die draaien wel eens heen bij, dat hoeft niet. Het begint eigenlijk het verst mogelijke way en dan gaat richting het hart. Dat draait er samen heen. Nou, dat willen we hem zo beet hard. Dat nog zeer, Willem? Dat is verschrikkelijk zeker. Ja, hè? Hij is mooi hem terug aan het kriegen. Ja, zeker. Ja, maar jou het er maar in. Er wordt nou wat plak tape. Stukje tape. Leuk op plak. Hoeveel weken mag het straks zitten, joh? Een kneuzing is meestal een paar dagen dat het zeer doet. En het meestal is het even een paar dagen. Daar is het wat rijden, even zitten laten. En is het van Willem net een apart geval dat het iets langer mag? In Willems geval kan het wel eens een paar maanden worden. Ja. Nee, een kneuzing is meestal even een paar dagen, maar het is echt gewoon even rust, Jan. En op het moment dat je bijvoorbeeld op de bank zit, probeer je dat gewoon even een beetje heeg te houden. Dan voorkomt dat er druk op komt. Op het moment dat je gewoon beneden het hart houdt, de bloeddruk wat erin zit, probeer je hem een beetje heeg te houden. Zo, des te minder vocht dat er in komt. Nou, en meestal daar is het wel, het kan heel stijf worden, het kan helemaal verkleuren. Mocht je het echt denken van, ik vertrouw het dan net, altijd even met de huisarts contact opnemen. En dat jouw vaak die gingen zelf weg, belomen na een dag. Van, ja, dat nog erg zeer. Ga naar de huisarts staan en leed het door de huisarts naar zien. Het is voor ons ook altijd moeilijk te beoordelen, is het steken, is het kneust. Maar het is vaak wel om de stand van de hond te zien van, nou, dit klopt het net helemaal. Maar het is dus eigenlijk 8 van het 10 keer dat wij zeiden van, nou, dit kunnen we wel onderschatten of beschatten als een kneuzing. Ik heb bijvoorbeeld ook nog, dat is voor de meesten thuis wel makkelijk. Ik heb nog een aantal pleisters. Een hele paar mensen die kennen wel het feit van, ja, dan ga je wat om een vinger of op een neus. Ja. En een pleister past nooit. Nee. Nou, als de mensen op internet zie je, pleisterkaart, dan kom je een heel paar leuke tips in. Ik heb bijvoorbeeld hier een aantal verschillende soorten. Ik zie al inderdaad verschillende pleisters, ja. En die heb ik even voorknipt. Even voorknipt, ja. Daar kun je bijvoorbeeld een hele paar dingen mee doen. Wat bijvoorbeeld een mogelijkheid is. Gebeurt wel eens, dan ben je daar maar bij, die zit niet. En dan krijg je tussen de vingers. Nou, als je daar een pleister hebt, het gaat altijd balsteen. Ja, altijd lastig. Nou, als bijvoorbeeld de pleister op deze manier knipst. Even met inkepingen bij de ronding van de vingers. Daar wat inkepingen. Ja. Nou, pak hem zo bij. Altijd proberen te voorkomen net met de vinger onder het gas te komen. Nee, want dan kan het besmetten. En op mijn zien, hoe mooi is het maar zo tussen plakken. Ja, dat is inderdaad een hele goede tip. Dus mocht je wat onder de vingers of oren plakken, even de pleister inknippen. En dat is een hele handige tip, Roel. En het tak om de volgende oren, zien we het over het hart en over de AED. Nou, dat we dat doen. Dan zien we dat even uitlezen hoe dat werkt. Alsjeblieft. Dank u wel, Roel. Van de simmer zit helemaal, zit er helemaal klaar voor. En straks iets met de AED. Wat is dat ook wel? Hoe nemen we dat? Wat is het verleden gebeurd ook wel? Dat is de automatische externe defibrillator. Tja, dat is pas een scrabblebeurt. Toch? Die kan je meenemen. Hoppatee. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.